Op een camp in Remun daar sting donderdag een grote circus tent. En het bijzondere is dat de circusartiesten allemaal uit de buurt komen. Wat een circus hier op school, hè? Ja, geweldig hè. Ja, eindelijk. We hebben hier lang naar uit gekeken. En eigenlijk is dit een dankjewel voor alle leerlingen en voor alle ouders. Dat vanaf 2012 al excellente show zien. Dus op deze manier willen we de ouders en opa's en oma's, maar vooral ook de kinderen bedanken. Dan wordt ze vandaag een beetje circusdirecteur, toch? Ja, een klein beetje circusdirecteur, een beetje verkleed. Vind je de kinderen ook leuk? Ze zien zelf ook verkleed. En natuurlijk bij het circus. Is het zo'n beetje dat de hele school ook de voorstelling heeft? Ja, de kinderen zien door elkaar gehusteld, dus de kleuters die spelen samen met de kinderen van de bovenbouw of van de middenbouw. Dus ze zien echt groepsopbrekende groepjes. Dat maakt het heel erg leuk. En de belangstelling is ook groot, maar dat had je wel kunnen verwachten. Ja, enorm, enorm. Ja, dat had ik wel verwacht. En het weer is goed en ja, de tent die maakt het af. Het is juist de hele ambiance, hè? Het is een echt circus. Ja, het is ook een echt circus en we wilden ook per se hier een tent neerzetten. En niet in een sporthal, maar dit hoort gewoon bij de complete entourage. Geweldig! Hier kon goochelen. Ja, eigenlijk was het vanaf gisteravond al een hoogtepunt, want toen zijn alle begeleiders bij elkaar gekomen van 8 tot 1. We hebben instructie gekregen, dat was hilarisch, dat was enorm leuk. En ja, de hele dag was een hoogtepunt. De kinderen hebben geoefend voor de sketches en voor datgene wat ze doen. En ja, nu natuurlijk voor alle ouders en de opa's en oma's. Heb je het helemaal zelf in elkaar gezet, de voorstelling, of heb je dat bij jou nog hulp gehad? Nee, de voorstelling hebben we niet helemaal zelf gedaan. Dat is natuurlijk met hulp van de mensen van Tada. Die doen het ja, als professie, om het zo maar te zeggen. En ja, voor ondersteunen dan vooral. Heel veel plezier. Ja, dankjewel.